De politie had mij persoonlijk natuurlijk informeerd, zodat ik normaal get. Ja, ik moet eerlijk zeggen, dan schrikt wel. Een verdachte uit een eigen gemeente, in mijn geval ik nog in mijn eigen dorp. Het is dubbel. Eindelijk, na 13 jaar spanning en een lang onderzoek, heel lang onderzoek, komt er toch een verdachte op wetter. En aan de andere kant, het is wel een familie die deel uitmaakt van de samenleving van zijn dorp, van zijn gemeente. En ja, eigenlijk heel gewone familie, zeg maar, die alles meedocht. En dan is het heel dichtbij. En ja, dat is wel een heel vreemd gevoel, dus het is dubbel. Wat docht het moois aan het dorp? Nou, het dorp zelf reageert ik schokt, mag ik zeggen. Maar verschillende mensen heel kwart nog even praten en ik met de voorzitter dorpsbelang. Ja, dat is precies hetzelfde. Je wil aan de ene kant opgelucht wezen, maar het is joort al nog zo vers en zo dichtbij dat mensen ja, verstuiveren binnen. Dat is het eigenlijk. Jou kennen die familie ik? Hoe is het met haar? Ja, je kan je indenken dat de familie dit tot onder maar juist gewoon functioneert in het dorpsleven, dat hij ineens zo'n bericht krijgt. Je wordt voortplukt uit je eigen gezin, uit je familie, uit de mem en zusters. Ja, dat heeft een enorme impact. En ja, het is nog zo vast, dus mensen ben helemaal draaien. De familie wordt opvangen, hoe ziet dat er correct uit? De mensen worden opvangen, hebben begeleiding, er ben gewoon bij. Ze hebben natuurlijk geen bezoek, dat kan helemaal niet. En de familie wordt goed opvangen op dit moment.